Ja, we zijn hier bij de brouwerij Maximus en de Maximus Stampers Fietsclub. En vandaag dan openen wij het seizoen. Het is 6 maart, het is lekker weer, dus we gaan met z'n allen een stukje fietsen. Ik heb begrepen dat jij de oprichter bent. Kan je iets vertellen? Over het oprichten? Goed, ja. Dat is alweer 2,5 jaar geleden volgens mij. En toen had Ewald, die had hier net zijn proeflokaal. Of dat bestond toen nog niet zo heel lang. Die had toen een stukje geplaatst in een plaatselijk krantje. Waarin hij mensen opriep om mee te doen aan een toertocht volgens mij. Want hij kwam natuurlijk uit de stad waar hij Café België had. En dat had al een paar keer eerder zo'n tocht gemaakt. En toen had hij het idee om dat hier, vanuit hier weer te doen. En ik was toen al aan het fietsen hier in Leidsche Rijn. En ik deed het met een klein clubje. En het leek me wel leuk om wat groter clubje te formeren. Dat is wel gelukt, geloof ik. Dat is wel gelukt, ja, precies. Jullie gaan vandaag weer van start. Ik zie mannen, vrouwen. Trekken jullie het allemaal qua snelheid? Nou, we hebben natuurlijk een aantal groepen. Hè? Misschien ook van Sybrand al gehoord. Ik ga meestal mee met de opstappers. Dat is gemiddelde van 25, 27 kilometer per uur. En ik hoef ook niet harder, dus vind ik helemaal niet nodig. Ja, het is voor de lol, dus gaan we lekker voor een rondje fietsen. Gezellig met elkaar. En kunt u de tempo's bijhouden? Dat is denk ik een van de redenen waarom we inderdaad een damesgroep begonnen hebben. En we missen de appeltaart. De appeltaart. Maar appeltaart, dan verbrand je al die calorieën die je hebt verbrand, die eet je er weer bij. Dat is ook een beetje de lol. Kijk, de mannen die gaan voor de 80, 90 achter elkaar. En vorig jaar hebben we voor het eerst een ladies ride gedaan met een appeltaart te stop. En nu zijn er een heleboel mannen die ook graag mee willen, want die vinden het eigenlijk ook wel heel erg leuk. Gaan jullie best met grote groepen, hè, op de straat? Hebben jullie daar signalen voor die jullie aan elkaar geven? Ja, wij tot halverwege vorig jaar fietsten we met groepen tot wel 20 mensen. We hebben besloten om vanwege de veiligheid met kleinere groepen te gaan fietsen. Dus inmiddels is dat teruggebracht tot een maximale groepsgrootte van 15. Dat vinden we een veilig en overzichtelijk aantal. Fietsen met z'n tweeën naast elkaar, dus dat betekent dat we maximaal 8 fietsen lang zijn, zeg maar. En we geven signalen aan elkaar. Op het moment dat er een gevaar is van een tegenligger, dan zeggen we tegen. Op het moment dat er aan dezelfde kant iemand met je mee of van je afloopt, dan zeggen we voor. Dus op die manier geven we elkaar signalen. We gaan meestal tussen de 30 en de 40 kilometer per uur. We fietsen redelijk dicht achter elkaar, dus het is heel erg belangrijk dat we in contact zijn met elkaar. En niet alleen maar voor onszelf fietsen. Zeg. Voor! Dank je wel.